Nood de stationsbrege eruit leidt, is het zuidwesten, dus ook het station van Frenscher, maar dreig bereikbaar voor de rest van de stad. Om toch zijn verbindingsroute met het centrum mogelijk te maken, binnen daar een ponties inzet om de fietsers en voortgangers uit te zetten. Maar toch de grote stream passagiers binnen de wachttijden lang. Je kon er net mee, hè? Nee, zoals elke ochtend. Ja, maar je een soort wachtje? Ja. Ja. Ze varen nu gelukkig met 2 ponties. Dus, Wie in het begin net zo? nee, het was in het begin niet. Nee, toen kon je nog wel een half uurtje wachten, ja, 's middags. Dus Nou wordt het vervelend. ja, dan wordt het zeker vervelend, ja. In het begin was het 20, maar die kende wel op. Ja, zeiden ze me van, ja, maar er staat van 12. Ja, ik zou dat cijfertje met omdraaien, dat is 21. Maar later kreeg ik op in donder, want ja, dit kon niet, want dan ben we net verzekerd. Vinden mensen net leuk voor zichzelf dat ze wachtje maken? Nee, dat is ook niet leuk. Nee, ze doen hun best. Meer kunnen ze ook niet doen. Nee, dit is ideaal. En als we te laat komen, nou ja, de baas heeft er wel begrip voor. De bregen die hier besteedt. En jouw vader erbij langs. Dat lijkt mij voor een bregenwipper een raar gevoel. Ja, dat is wat hoors. De renovatie onder stationsbregen moet nou vreed kleer wezen. Zo lang er in het ondernemers onder oerkant van het wetter 10.000 euro's aan omzet mis. Ja, voor alle klanten uit Franeker zijn we gewoon helemaal niet bereikbaar of slecht. Men moet via het pontje of men moet 7 kilometer omrijden via het universiteitsterrein. Ja, en daar zijn ze tot overmaat van ramp ook nog met de weg bezig. Dus ja, het is allemaal tegelijk en overlast. En wat betekent dat nou voor jouw bedrijf? Nou ja, kijk, we hebben natuurlijk 300 uur, hij heeft vorige week minder ingezet. Qua personeel? Qua personeel, ja. En ja, qua omzet, dat merken we echt.